bij de Poetsclub Rotterdam. Iedere eerste woensdag van de maand in de schouw. Maar vandaag en ook morgenavond zijn we hier met een aantal dichters. En wat een mooie setting. Heel Nederland, heel de wereld verzamelt zich hier om de poëzie. Ik zie zelfs mensen uit Schiebroek die komen luisteren naar poëzie. Dus ja, het is niet dat ik nu een heel klein mensje ging aankondigen, maar dat was gewoon omdat ik iets te hard draaide aan deze microfoon. Want ja, in de schouw doen we het natuurlijk a cappella, maar hier gaat het zelfs tot achter in die zaal. Hè. Het is best genieten als je hier staat, maar het is nog meer genieten als je daar staat. En de volgende die ik aan mag kondigen, nou, die is al poëzie voordat Poetry International ook maar mocht denken aan bestaan. Voordat Dunja en Poetry Park uiteindelijk zich ontwikkelden tot Poetry International, was hij er al met zijn woorden. En ook vandaag weer, en ook zo vaak, iedere eerste woensdag van de maand. Hier voor jullie, Jan Wagenaar! Een notitie, geschreven na de ontmoeting met Na Thuen, Vietnamees dichter. Hoe lippen almaar een muur beroeren, een vrouw die fluistert, zacht mompelt in een taal, ik luister van ver. Over een grens ben vreemdeling in haar taal. Nu woont ze hier voor even, spartelt, lachend, redt zich met lippen die een muur beroeren. En u kunt haar deze dagen hier op Poetry naar haar luisteren en ook soms kijken hoe ze voordraagt. Ik was daar, toen ik haar vorige week donderdag hoorde, door geroerd. Zonder Poetry zou ik dit gedicht nooit hebben kunnen schrijven. Het is alweer lang geleden dat ik de Chinese dichter Han Dong hier heb horen lezen. En toen wist ik, zo moet het. Meneer A loopt een stukje met me op. Kijk, zegt meneer A. Hij strekt zijn arm, zijn hand omhoog. Ik kijk daar langs, hij wijst. Een vogel fladdert voor hij, zij, geschoten wordt het luchtruim in, ver buiten ons bereik. Ik vraag meneer A, waar moet ik nu naar kijken? Meneer A loopt verder met me op. Kijk, zegt meneer A, het zit zo. Niet dat hij erbij gaat zitten. Hij vertelt hoe hij ooit naar vliegtuigen, dat hij wist welke vliegtuigen waar vandaan, welk land, of ze gevaarlijk voor ons waren, met welke snelheid over iets van bommen of een duikvlucht en vuur. Meneer A zegt dat je altijd en overal, dat je moet denken dat het altijd en overal. Meneer A is een leermeester, zoals de meester op school, zoals je de meester op school, zoals je nog altijd herinnert wat de meester op school je vertelde. Prachtige verhalen. Later dacht je, later zulke verhalen schrijven, vertellen, altijd weer vertel je over meneer A, de meester wiens naam je niet bent vergeten. Meneer A is een oud man nu. Met een stok loopt hij een stukje met mij op, tot bij die bomen. Dan ga ik links, jij die kant. Soms moet je je laten verrassen en je probeert dan ook die verrassing in een gedicht om te zetten. Dit alles kan je gebeuren.
In de trein komt een vrouw, een lange, ondanks haar jas. Het is winter, een tweedgeweven jas. Vermoedelijk een lange, slanke vrouw, mooi scherp gezicht. Kort, maar niet te kort, grijs haar. Vanuit haar jas of een jasje onder haar tweedgeweven overjas bungelt een kaartje, voldoende groot, voldoende uitdagend om te lezen haar naam, haar familienaam, van een bekend, zeg gerust, beroemd schaatser. Zo een die korte rondjes draait, geen pirouettes en de overige schaatsers niet met rust laat. Deze vrouw komt tegenover mij zitten, in mijn hoofd de vraag, schaatst u ook? Zo pak ik de telefoon, belt een goede vriendin, lang en grijs, niet te kort haar, stel de vraag, of ik de vraag mag stellen, schaatst u ook? Maar voordat ik de vraag, schaatst u ook, gesteld heb, heeft de lange, slanke vrouw, met niet te kort, grijs haar, gekleed in een tweedgeweven jas, de trein verlaten. Ter verduidelijking, de goede vriendin, lang en met grijs, niet te kort haar, deze goede vriendin schaatst niet. En tot slot, uit het boekje Brieven aan het meisje Nelly W. Een nagelaten brief. Het meisje Nelly W. is dan overleden, haar as vanaf een schip over zee uitgestrooid. En ik lees. Brief aan voorheen het meisje Nelly W. uitgestrooid op zee. Als een deken, niet overdrijven, een dekentje uitgespreid op de golven, dansend over de toppen, glijdend in het dal, zo zal ik het herinneren. Je aankomst in dat verre land waarvan je droomde. Ik droom over jou als een dekentje uitgespreid op de golven, dansend over de toppen, glijdend in het dal, zo zal ik je herinneren. Je aankomst in dat verre land waarvan je droomde. Schrijf mijn onmogelijk verzoek. Er zijn nog een paar bij de boekhandel hier op het festival nog te koop. En dan is het op. Jan Wagenaar! Dankjewel, Jan. Jongen, we hebben nog...